Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door NVM Limburg, Podotherapie Hermans, Daniels Traprenovatie, Refill Koffieservice, Wheeler, Mobiliteitswereld, Caramelle Freddy, de Zuid-Limburg Veilig App en Nederlandse Obesitaskliniek. Dames en heren, hier vanaf de Schutterweg in Heidse. Hoe we bezig zijn met misschien wel een van de laatste KAVO-run van het OLS 2024. En hoe gaat het er vandaag om? Hè? De komende, wat is het, de komende uur? Misschien anderhalf uur, misschien 2 uur, we weten het niet. Gaat het erom, wij blijven er over. Zojuist zijn alle burgemeesters moeten bij de federatietent komen. Want ja, die hebben dan toch wel moeten aangeven. Als hun schutterie op hun dorp, op hun plaatje bereikt, een wint. Ja, dan zijn ze ook verplicht om het in 2026 te organiseren. 11 burgemeesters kwamen er bijeen. Sint Andreas uit Meerlijk, Sint Catharina uit Beek, en dan hebben we de Beltsbeek, Sint Agatha uit Halen, Sint Michael uit Ool, Bussen, Schutte uit Neer, Sint Salvius, Lamrecht worden er bij, Sint Mauritius uit Strug, die worden er ook bij, Sint Sebastianus uit Voerendaal, Sint Matthias en Sint Cornelius uit Posterholt, Prins Hendrik uit Sint Odilieberg en Sint Petrus uit Geldervoort. Dat waren de 11 schutterieën die samen met de burgemeester die plechtig beloofd hebben dat als ze de met naar het turf hebben, dat ze het dan ook organiseren. Ondertussen zijn we 1 KAVO-run hier. Dat betekent namelijk dat er al een paar zijn afgevallen. Sint Agatha, Halen, die hebben gemist. Sint Mauritius uit Strucht, daar gaat het OLS vorig jaar niet naartoe, die heb ik gemist. En dan heeft ook gemist Sint Petrus uit Geldervoort. Dat betekent dus dat we er 8 over hebben, 8 schutterieën die hier strieën om de OLS-titel 2024. Die 8 zit je niet op het terrein, we gaan eens even wandelen, we gaan eens even kijken, we kunnen ook staan kijken naar al die lui die staan, al die supporters, er wordt gejuicht, er wordt geschreeuwd. Ja, dan weten ze, hè, dan zijn die weer hier, dan zijn die weer door. Hier zitten die van Voerendaal allemaal bijeen. Ja, ik zie aan het gezicht volgens mij dat het best goed gaat. Tot nu toe gaat het best goed, ja. Maar we zullen er niet. We moeten nog even door. Maar wie geweldig is dat ze al zoiets best ver gekomen. Nou ja, goed veel groot. Risico en de jongen weer aan snel komen. Dat we net voor de pauze goed gegaan en dit jaar. Ja, we zijn sowieso op de beste keer. Dat is natuurlijk. Heeft dat een relaxed gevoel? Ja, dat is wel relaxed. Ja. Maar het moet niet te relaxed. Sla ik over de beuk. Gewoon niet hier op. Heel veel succes jongens. Hè. En je weet hè, je moet het Zuid-Limburg is een beetje vertegenwoordigd, maar daar hebben we dan niet zoveel meer van. En ik moet nog één ding doen, is dat de hele man gezet. Je moet het niet vertellen dat het live is. Dat is het idee gewoon gedaan. De man kikt en loestert met. En die zal nu heel groot zijn. Ja, dat is natuurlijk. Hè. Al die shutters zitten hier toch al een beetje groot. Lopen we hier. Hier moet ik heel voorzichtig zijn. Zet die toten van Posterholt. Die hebben nou aangelacht. Die zijn al een scheten. Sint Matthias en Cornelius, Schutterie en Posterholt. En dan gaat Sidney met de cameraman, dan gaat dan naar boven. En dan zussen door al die kleine bulkjes op. Vanmorgen zit er roos op de grotere bulkjes, normale bulkjes, onderhalf en anderhalf. En nog een paar kabelrunnen en de schietcommissie besloten om op kleine bulkjes te maken. Dat is gaat lastiger, maar het was sowieso vanmorgen toch eigenlijk al heel lastig. Want de zon kwam op een gegeven moment achter de beuk te staan. En toen vinden ze toch allemaal die bosjes goed. Dat wordt toch nog even heel erg spannend. Toen zijn we er naar boven kijken. Of dat ook even rust wordt genomen. Moest het pakken natuurlijk. Aan de andere kant moet het niet opstaan. Want dan is het ritme er een beetje. Je moet het ritme van de shape even omhalen. Gewoon wachten. En dit is op zich best goed, want de witte wolken zitten er een beetje af. Dan kunnen ze de bulten heel goed zien. En dan is het avond. Dan kunnen ze ook zien wie de optekenaar vult alles in. En als de OP staat,
Dat betekent dat de geraak is positief. Dan komt er een rotske en een wit zitten, dan is er gemis. Gewoon een gezwier, naar deze kan je misschien kijken. Maar even met. Zit niet dat trouwens vandaag heel erg slim. Die deden het ook heel erg goed. Die laatste 11 en zit niet in de kamer. En die zit beneden. Dit is Tankomet. En dat wordt best wel belangrijk. Ja, is weer de beste. Het zit in het beste Tankomet. Dan moeten we dan maar gaan oplossen hoe we dat doen in de kamer. En hier kom ik niet op de kelder. Hij zit het zelf. Jongens, de spanning is er nu vanavond. Maar toch tevreden of 6 jaar als ik hierheen kom, dan de tweede dag, dan wil ze hem ook met hevig nemen. Nou, we waren toch eigenlijk sowieso al erg blij dat we terug mochten lopen vandaag. En dan hadden we er toch al een 124 achter ons hebben gelaten. Ja. Dan weet ik dat we het heel goed gedaan hebben. Ja. Nu had je op een gegeven moment het lastigste punt waar die zon uitkwam. En toen deed Geert het heel goed, rond een uur of 12. Ja, toen zijn we eigenlijk net begonnen en nou, toch viel het eigenlijk wel mee. Ik denk dat ze aan de andere kant van het begin van de rij, dat ze meer last hebben gehad, rond een uur of 12. Dan stonden ze er toch anders op. Maar met inschieten, inderdaad, of met die eerste ronde, toen stond ik er eigenlijk recht achter en toen zag ik helemaal niks. Ja, en dan gaat er mis, wat dan? Op het moment dat ze mis, is dat dan toch degene die je mis het troosten? Ja, zeker. Ja, zeker. Ja, die moet je even een schouder opnemen, een knuffel. En dan straks gaan we er gewoon in de ring. Ja, maar ja, dat is natuurlijk weer, hè, want wie laat je de bus van u pas terug? We gaan niet met de bus. We gaan te voet even. Ja, ik zal wel helpen. Ze zijn met een paar auto's en met een uitkar. En sommigen zijn op de fiets. Dus ik ga hem niet goed doen. Ja, goed zo, dankjewel. Ja, en zo gaat dat dan. Stel voor, die houden gewonnen. Ja, die houden op de fiets heen moeten komen. Ja, goed dat maar niet doet. Een lampje erop aan. Ik denk dat het laat wordt. Dan ga ik hier even het tussendoor. Die van Torn zie je nog in de scheet en dan gewoon niet neet. De shutters lastig vallen, die moeten zich concentreren. Maar ik gooi je ene wier. Hier zitten ze bij elkaar. Ja, wie gaat het met die van Ugg? Ja, weet ik niet. We zijn nog klaar. Je zit klaar. Gedeeld verder, dus dat wil netjes schotten. Echt top. Toch een lastig moment als je herkomt, hebben ze dan toch verwachtingen? Nee, zeker niet. Mij doen is beter als winnen, zeggen we altijd. En ze hebben echt heel goed de best gedaan. We zijn trots op onze schutters. En ik zie je volgens mij met de ganse familie zit hier allemaal bijeen. Is dat dan echt zo'n familieuitje? De schutterie is één grote familie? Ja, bij ons wel. Ja. We zijn met z'n allen maken we plezier. En, ja, we hebben gedeeld veerde, dus we zijn heel trots. Gedeeld teende? Hoeveel? Veerde. Oké. Ja. Net niet die tanden, hè, want die beste teen mogen de tanden. Ja, maar nee, dat is goed zo. Ze hebben hun best gedaan en meer zouden dit jaar niet in. Jammer. Succes! Ja, kijk eens daar hoor. Ja, geweldig toch al? Ja, super gaaf, echt waar. Ja, zie je het gedaan, we hebben er niks aan over te doen, maar echt super prestatie. Prachtig. Ja, en wij gaan weer hè? Nee, ze hebben hem gepakt, ja, dus ze zijn niet eerste geworden. Prachtig. Met het jeugdscheten halen. Ja. Dat is het, hè. Ook het jeugdscheten is hier, kijk eens daar. Ze hebben hem gepakt bij het jeugdscheten. Kijk eens hier wat een bleedshop, want ja, buiten het grote OLS is er ook nog een OLS voor de jeugd. En dat is ook heel erg chic. Ja, en dit is natuurlijk een beetje de jeugd. Ja, dit is de toekomst. Dat zijn de jeugd die allemaal door mogen, die allemaal weer mogen. Ongelooflijk. Wat zie je kijken? Wat gebeurt er hier nou? Echt niet. Echt geweldig. Sprakeloos zijn ze. Ja, dit is geweldig voor u, hè? Geweldig.
Vorige week niks, maar nu hebben we hem. Ja, geweldig. Het jeugd-OLS is gewonnen door die van Thorn. Ja, meneer Gerard ook, hè? Maar ik geloof niet dat Gerard metgeschoten heeft. Nee, voor jou. Met jeugd-OLS. Ja. Dat komt goed. Wie kent dat? Wie leidt ze zo immers op dat die is... Die jongens die hebben dit hele jaar goed geschoten. Verleden jaar hadden ze niks. En nu alles klaar. Die hebben een goeie begeleiding. Ja. Heel week geoefend. Perfect. Toch prachtig, hè? Dit deed u het. Maar er zitten een paar bij die zijn 16 jaar vorig jaar niet meer met je. Nee, maar die doen bij die grote met, zo ze kans maken. Ja, dan kun je OLS waarschijnlijk eens 1 keer eens naartoe halen. Is er nog nooit geweest. Dat wordt niet, want we konden dat toch wel. Genieten van. Of weer? Wij redden dat wel. Ja, wie schoon is dat. Zo zit in ieder geval al hier Bleedshop uit. Dat is ja, toch geweldig om dat ook hier mee te maken. En ja, ik moet zeggen, ook een beetje op TT. Precies het winnende shirt dat hij kreeg. Staan, de receptie is hier. Die geeft alles langs, jong en oud. Ik ben eigenlijk nog een beetje een van de jong shutters aan het zoeken. En die hebben zich een beetje nu te vuit gemaakt. Want ja, hier kunt het nu de receptie op gaan. Ik ga eens even hier staan. Heb je toen metgeschoten? Ja, Oh, hey, wat is hier gebeurd? je weegt niet. Echt Wie kent het tot het zo groot geluk is? Wat hebben ze er allemaal voor gedaan? goed oefenen. Dan als ze daar steeds, wie lastig is dat om dan zich te concentreren? Heel lastig. Ja. Hey, ik zou zeggen, ga een beetje ervan genieten. Want ja, dit is een prestatie. De Witsers zijn er heel veel die dat willen. Maar ook is het geluk. Ja. Ja, geweldig toch, die Bleedshop. Die ze hier hebben dan. Er zit hier, daar en daar kant is niks meer te doen. Dat betekent dus dat we eens naar daar kant weer uitgaan. En kijken wat daar is weer nog een scheten is. Of daar nog de volgende run erin zit. Hier wordt de kist met keugelhevers genomen. Zit er nog genoeg in? Hè? Er zit er nog zeker genoeg in, ja. Ja, die hadden we eigenlijk allemaal opgeschoten moeten weer. We gaan bij ons in de shutterkeer nog even weer. Jongens, succes hè. Dat zijn die van Kelpen Oorler die ondertussen hevig schoten. Ja, en hier wordt natuurlijk ondertussen alweer geschoten. Die van Voerendaal zijn scheten hier. Rustig. Concentratie. En daar wordt alles netjes opgetekend. En intussen probeer ik nog een beetje bij te houden. Hier wordt geconcentreerd gekeken. En ik zie ondertussen dat die van Lummerich ook troet zijn. Die van Lummerich, Sint Salvius. En dat moet ongetwijfeld een beetje daarachter zijn. Dan gaan we gans naar die kant. Gaan we langslopen, want die schijnen ook gemist te hebben. Dan gaan we eens op zoek waar die zijn. Het is toch een stuk lopen. Hier zit een stukje niks. Hier is de federatietent. Waar alles natuurlijk goed wordt bijgehouden. Gaat ruimte wordt gegeven. En ook die waren heel wijd gekomen, die van Lummerich. Hier is van de schietcommissie. Peter Zegers. Wie gaat het tot nu toe, Peter, allemaal? Rustig aan, hè. We zijn arbeidwachten, we zijn er een paar uitgevallen weer. Dus helaas is het ramp ook. Maar ja, natuurlijk ook in Limburg is nog ook net uitgevallen. Ja, dat is altijd op het einde. Dan gaat de spanning natuurlijk metspelen. Hè. Ja, goed, dat is gewoon een beetje bij. Een beetje de spanning, dat is normaal. Hè. Maar ik denk dat achter de afrasing meer spanning is dan voor de afrasing. Maar ja, goed, iedereen heeft ook zijn eigen ding. En iedereen moet een beetje geluk hebben. Hoeveel hebben we er dan nu nog over als Lummerich ook troed is? Ik denk dat er nog een stuk of 7 euro is. Een stuk of 7. We gaan eens kijken wie die van Lummerich wie het gaat.
Eens kijken of ze hier... Dit zijn die van Strug, die zijn al gaat eerder route gegaan. Al een beetje over de teleurstelling her, jongens. Ja, veel wel, ja. Nou, weet je, het kan gebeuren, dit is een loterie, hè. Ja. Dus ik heb zelf niet meer geschoten, je ziet die mannen die hebben geschoten. Maar dat weten ze van tevoren en we komen niet heen. Eigenlijk met de gedachte van ieder 8 jaar is metgenomen. Ja. En ja, nu even ze gaat van... Nu kunnen we hem eigenlijk ook pakken. Als ze bij de laatste 11 kunnen ze hem ook pakken. Maar goed, als dan mis gaat jij de mis. En we zijn er altijd trots op die mannen. Dus, Hoe gaat dat dan mis? Wat is in die spanning? Want je hebt er zoveel raakgeschoten. Daar kan ze eigenlijk niet meer van missen spreken. Ja, dat kent ze immer. Dat moet toch immer van blijven uitgaan. Het kan alleen maar beter worden. Maar er is ook die pauze tussen dat de burgemeesters moesten komen. Ja. Ik denk dat dat wel onze struip hebben gedaan. Want wieveelste zit je nu uiteindelijk geworden? Dat weten we nog niet. 11, de hoops natuurlijk, bij de beste teen, hè? We hopen natuurlijk dat Van Heugden zijn geworden, maar we weten het nog helemaal niet. Dat is nog even afwachten, want het ligt eraan het wievelse bulke Geren hebben afgeschoten en het wievelse bulke die anderen hebben afgeschoten. Ja, precies. En dat is even nog van een afwachting, dus dat is nog even doen. Jongens, succes! En Sean al gedaan. En ook fijn dat ik de tambrometer vandaag bij me heb hier. Want ja, hij wordt heel zenuwachtig, eigenlijk de hele tijd al. Ja, dat is nog maar de vraag, want als je de tent met ingaat, dan moet ik me straks een langere cameraman gaan zoeken. Want ja, zonder tambrometer kan je niet erin lopen, hè? Zo nemen we mijn camera aan de hand met. Zit niet, kom goed hè jong, camera met. Komt dat helemaal goed. We hebben nog een reserve-thermometer voor ons. Ja, geweldig. Daar zit hij hier. Ja, jongens, die Brunje, hè. Zweet leeft ik zo straks. God zit ik van de kop af. Maar goed, ja, dat is... Ja, hij wordt getroost. Hij wordt getroost bij alles en heen. Weer handjes gegeven. Oh, jongens, nog een toezeg. Wat heb ik het spannend gemaakt. Ja, inderdaad. Ja, tennis te mogen zien. Helaas. Maar de lading is wel verzin trots. Hè? Ja, maar je zegt helaas, maar eigenlijk is het niet helaas. Het is geweldig wie het gedaan hebt. Zeker, en we waren een heel erg goed team. Een hecht team, ondanks dat we een invallerijen. Dus dat was zeker heel mooi om vandaag mee te maken op deze manier. Ja, wie spannend is het dan als ze onder de boom steeds van Toep Smit geschoten heeft? De ganse spanning van de gaaf. Je krijgt een niks moment van achterdig naar beneden. Dat is helemaal weg. Had je nog geoefend deze week? 2 keer. We hebben het rustig aangenomen voor eerst 1 keer. Maar onze tweede man, dat was gevallen met de fiets. Hij de shower gebroken. Dus uiteindelijk had mijn pap moeten invallen. Ja. Maar dat was helaas vandaag degene die het bootje moest leggen. Ja, maar ja, goed. Ja, dat is toch zo? Ja, ene moet het zijn, maar dan is Van Heijpen vandaag gewonnen. Maar dit is ook al helaas zo om met te maken. Ja, wat gaat genoeg doen? Feestje maken, ondanks alles. Zeker. Had je al een beetje een shade-terrein hoe het gezocht in Limburg? Had je gedacht, speelt dat dan toch in de kop met? Van hoe is het houden? Ze hebben het gisteren wel een beetje erover gehad, gespeculeerd. Maar je gaat verzien het wel. We gaan de per rung bekijken en dan komt het er wel. Ja. Dankjewel, we hebben genoten van u. En volgens mij ook al die supporters die metgekomen zijn. Hè. Ook wel, zeker, zeker. Iedereen is trots op ons. Het ganse dorp zit achter ons. Dankjewel. En dan gaan we lekker de tent in. Hier gaan we er doorheen. Ook allemaal. En ook voor u, hoe Limburg te bieden. Allemaal metgekomen hier tussen ze staan. Handjes gegeven, bonnen werden nog goed gedeeld. En dan gaan we hier kijken, een van de weinige schutterieën die eigenlijk nog een beetje in vol ornaat hier zijn. Die van Neer. En jongens, ik ken het gezicht niet zien wie de vlakte bieden. Halfstop. Ja, Halfstop. Want? Ja, onze 5e shutter had helaas de 2e bulk laten staan. Maar goed, niet getreurd. We staan op een bühne en ja, we gaan er een leuk feestje van maken. Het is toch zo als ze hier best en de best bij de laatste team. Want straks mochten ze de tent inlopen met muziek, met alles en iedereen. Heb je dat ooit metgemaakt? Ik heb het al een paar keer met mogen maken. Het hoogtepunt was mijn eerste jaar in Neer. In de toeshaven bij de Angechatterie. Daar zijn we 4e mogen worden. In die achtertuin. Ja, dat is zo geweldig. En daarna ben ik nog een paar keer op het podium gemogen. Ja, dat is een streven. Kijk, het begint met een hoop chatterieën en dan hoop ze dat ze bij de zaterdag terug mogen komen.
En als het dat lukt, dat is alleen maar metgenomen. En dan hopen ze bij de laatste 10 te komen. En dat is ons gelukt. En wat ik zie, want dat vind ik schoon, je zit weer een vol ornaat allemaal. Heb je dat de hele tijd aangehad of heb je dat even aangedaan? Nee, dat hebben we continu aan. Dat is gewoon, ja, dat zien de busshirt, hè. Altijd een vol ornaat. Altijd een, vol erin. En wat goed is voor de warmte, is ook goed voor de kaai. En de busshirt en de Stacia shirt. Dus dat gewoon. Wat betreft in vol ornaat staan heb je hier voor mij de eerste prijs gekregen. Want dat zit hier een van de weinigen. Hey. Schoon, en tot straks in de tent, hè. Dan zien we elkaar weer. En dan ga ik hier weer en dan zie ik onze radioverslaggever staan. Oh, nu vallen ze met busjes toch goed. Ja, en Ens ook, hè. Ik heb ook het idee dat het met de wind een beetje opstuk toch immer spannender werd. En, en de druk neemt toe en dus is die lui ook met meer spanning kijken. En dat heeft misschien toch ook de uitwerking op de shutters. Maar het gaat heel hard op deze fase. Heb je opstaan waar er op dit moment nog allemaal in zit voor ons mensen van de stream? Ja, het zijn er nog 4. Sint-Andreas Zoet-Meerlijk, nummer 15. Sint-18 de Belgen van Sint-Catharina Beek. 103 Sint-Sebastianus Zoet-Voelender. En de laatste Sint-Matthias en Cornelius Posterholt. Meerlijk, Voerendaal, Posterholt en Beek, maar dat is Belgisch Beek. Bibré. Ja. Maar één België nog erin. Wie kent dat? Wie zit dat? Terwijl de Belgen toch bekend staan om het scheten. Ja, dat is maar dat dat niet altijd een garantie is. Vorig jaar Niel bij As natuurlijk als Belgische satelliet tot het allerlaatste overgebleven. Dus dat is moeilijk te zeggen. Maar die van Beek die hebben de laatste 2 bondfeesten gewonnen. Zijn uitstekend in vorm. En die worden door andere Belgische bekijkingen ook getipt van dat is misschien wel een outsider. Dus ja, die maken hun favoriete rol tussen aanhalingstekens als Belgische satelliet in ieder geval het meeste war vandaag. Goed zo, dankjewel. Falco Kremers, dadelijk weer onder de buim de bie. Voor de radio, die volgen dat al van vanmorgen. Wat is het van vanmorgen? 10 uur, 11 uur, constant live overal bij zijn. Ja, ook fantastisch. Dan gaan we hier eens even kijken nog. Wie die van Herten, ik hoorde zo straks geschreven en zo, staande receptie. Waarom? Ja, staande receptie. We zijn heel tevreden met het bereikte resultaat. Ja. Het is jammer dat we in de mis rijden, maar ja goed. Dat weet dat ze eraan beginnen. Hè. Ja. Wie kent het? Nu vallen ze allemaal af. Wat is zo lastig geworden? Als ik morgen kijk, zeg ik prima omstandigheden. Ja, de omstandigheden zijn nog goed. Het wijt nu op dit moment iets meer, maar er was net geen sprake van. Het is gewoon even een moment van de shutter die wat dan gaat uit. En helaas. Ja, maar goed, helaas. Grutsch. We zijn grutsch, ja, echt wel. We zijn met de Hendrixbugs in september verleden jaar begonnen te schieten. Ja, want je hebt nu bugs gekregen. Ja, gekregen. Gekregen van die. En dan gaat ze toch alles zorgen dat alles op orde is. En daar is ook toesteltijd mee bezig. Dat is niet zomaar gaat loodgeten en een kogel op een hals plaatsen. Wat is het lastige als ze van bugs gaan wisselen? Ben ze toch zo gewend aan die eigen oude bugs die weliswaar misschien versleten is? Nou ja, ik weet niet of het versleten is. Die doen het nog allemaal. Maar ja, dat beetje wat ze misschien bij een misser zouden hebben met een AI-bux, hebben ze met een nieuwe bux dat net niet. En daarom schaft ze zich na zoveel jaar een nieuwe bux aan. Zo met dit succes, want dan mogen we niet meer volgend jaar Nederland weer met een nieuwe bux zitten. Nee, we gaan volgend jaar niet met een nieuwe bux zitten. Nee, dat wordt een beetje te kostbaar. Een gaat in de penning, de kast van de penningmeester. Ja, precies. Hé jongens, genieten van. Schoon gedaan. En hier gaan we nog eens weer kijken. Het is allemaal gaat rustiger. Die van Halen, staan hier van Sint Agatha. Op een gemaakte kiek. En kijk eens, al die lui die hier die scheidwedstrijden toch volgen. Het zijn ook lui die ze ook bij bondsfeesten zus. Het zijn ook lui die ze bij het ZLF zus. Komen een aantal jaren hier. Het zijn ook heel vaak bekende gezichten allemaal hier. Allemaal terug en dan gaan we een beetje naar het eng. En hier verbroedert zich dat dan allemaal samen. Gruin met geil, die van Sint Catharina. Uit Beek, die Belgen, die nog altijd erin zijn. En die zijn misschien even aan die van Meerlijk verklappen wie die het volgend jaar beter kunnen doen. Ja, dat weet ik niet, maar we moeten meer winnen. Ja, want je zit nog erin? Ja, die jongens zitten daar allemaal. Maar eerst haar best doen, hè. Want dit is een tegenstander van formaat. Van
De Belgen uit Beek, die doen het al heel erg lang goed. En die hebben ook goed geschoten al dit jaar. Er wordt me gezegd door een andere schutterie, die zijn in vorm. Waarom? Ja, dat zou... Wat? Wie? Je zit in vorm. Vorm, ja. Heel goed, want we hebben 2 bondsfeesten in België, die hebben we al gewonnen. Ja. En vorig jaar het laatste bondsfeest hebben we gewonnen, dus we zijn tamelijk goed bezig. Ja, dan ga ik eens hier naartoe, naar deze. Kijk eens, die kreeg ik gewoon bijer. Bist u een van de shutters? Jazeker. Maar geen bijer voor dich, hè? Hoe zegt u? Geen bier voor u? Nee, ik drink geen bier, nee, dat klopt. Rater, dat durf ik nog wel eens te drinken, dat vind ik wel lekker, maar gewoon bier, dat, nee, helaas. Volgens mij bent u dan een van de weinigen die hier op de Schutterweg, die geen... Maar ja, je moet ook nuchter blijven, want... je moet rijden. Ik dacht dat je een schieten was. Ja, maar ik moet straks ook met de auto naar huis natuurlijk. Hè. Maar nee, bij ons in het zestal wordt er vrij weinig bier gedronken. De buksmeester hier, onze achteropschutter, die drinkt wel bier. Die drinkt voor de rest op? Ja, voilà. Met mate, hè. Het gaat goed met jullie? Ja, tot op heden wel. Hè. We doen ons best. Jullie doen ons best. De laatste 4. Het is kans dat het volgend jaar met die hele meute hier naar Beek toe gaan. Waar ligt dat ongeveer, Beek in België? Dat is in Stramprooi net de grens over, voor diegenen die dat wel zouden weten liggen. Het is in de gemeente Bree, Belgisch dorp natuurlijk, Beek. Maar ja, iedereen is van harte welkom, mocht dat zo het geval zijn volgend jaar natuurlijk. Hoe groot is jullie schutterij? Wat moet ik me daarbij voorstellen? Wij hebben een 50-tal ingeschreven leden, waarvan een 30-tal actief zullen we zeggen. Dus geen gigantische vereniging, maar we krijgen het dorp denk ik wel gemobiliseerd om te komen helpen. Jongens, succes dadelijk met Wiergom, met het kavelen. En ja, misschien gewoon vooral naar volgend jaar naar België, dat weet ze niet. Ik kijk nog even door naar de kant. Hier zijn die van Melik. In opperste concentratie. Kijk eens hier wie die zitten. Concentreren. Maar ook die van Melik hebben het besef dat er misschien wel iets heel schoons zit aan te komen. Ja, ik zie het in een buurman aanstoten. Het wordt heel spannend. Heel spannend. Godverdomme, je wat ik. Nog Veijer zit er erin en die van Melik ook. Waarom zit die van Melik erin? Dat we gewoon schieten, denk ik. Ja. Ik zie dich naar boven kijken. Dan stonden wij hier achterin. Hè? Ja, dat is moeilijk. Maar we beginnen weer punt voor punt. Hè. Shut zo met? Ja. Als tweede shot, daar ben ik aan de hand. En dit pilsje, dat is een beetje voor de zenuwen, voor de laatste veer. Steeds te veel vasteren. Steeds te veel vasteren. Jongens, hey, succes. En misschien gaat het OLS volgend jaar naar Meerlijk. Ook die hebben heel veel bij zich, wat betreft supporters. En dan is het nu even wachten dat het allemaal wat spannender wordt. We gaan eens, terwijl nog hier niet geschoten wordt, gaan we nog eens even hier ertussen. Eens kijken wat die allemaal is. Tussen de lui in. En de nummer 1. Bij het jeugdschieten. Gewoon mensen er doorheen. Gewonnen. Dat is Sint-Michael en Sint-Anschriet Torren. Dan gaan we eens een stuk door. Hier. Over de prijsuitreiking en de huldiging in de tent. Al die lui. En hier zitten dus van hier achter allemaal rustig aan het bekijken, mevrouw. Is het goed te volgen vanaf hier? Jawel, ik zie het goed. Voor waar zit je hier? Van Stramprooi. Maar die zijn er helaas goed. Wie kent dat nou? Die scheten altijd heel erg goed. Ja, dat weet ik. Maar ja, pech. Ja. En is dat dan echt dat ze is? Ja, of is het jammer? Jammer. Maakt niks goed. En wat doet je dan nu nog eigenlijk hier? Steven Strombroei, hoe blijf je hier nog zitten kijken? We hebben uiteindelijk het winnen. Zeker. Ik ben benieuwd wie hem er gaat winnen. Maar dan moet je misschien nu een nieuwe gaan kiezen. Zit je voor die van Meerlijk? Of zit je voor die Belgische van Beek? Of zit je... Dat was het dichtste bies. Oh ja, dan kent je te voten her van de Strombroei. Te voten, ja. Nou, dus je hoort het voor deze mevrouw morgen de Belgen winnen. Maar dat betekent namelijk dat deze mevrouw of met de fiets kent of te voet. En misschien nog op de knieën heeft. Jazeker, op de knieën. Kroepes, zeggen ze rooi. Ja, dat is natuurlijk ook. Hè. Als je een eigen schutterie droedelijk, dan wil ze natuurlijk anger schutterie hebben. We gaan eens weer kijken wie die is.
Ja, de stemming zit er hier nog geweldig in. Sint-Lu die hebben een parasol weten te bemachtigen en die geeft ze niet af. Hè. Die draait een beetje met de zon. En langs de buffetten, hè, want ja, de moest natuurlijk met dit warm weer, want die zon steekt toch wel vrij hoog, moest ze gauw drinken. Dat is Christen een drukke kerel. Kijk maar, hier komt er weer een man aan. Oh, daar denk ik gewoon de andere kant langs. Daar wou je niet langskomen, maar kijk eens. Kijk, jongens, is dat de laatste? Nee, dat is zeker niet de laatste. Maar dit is het eind van de laatste. Ik ga zeker bier halen, want Peter heeft dorst. Ja? Ja, we zien net uitgeschakeld helaas. Dat is Kent gebeuren. Ja, maar ja, shit happens. Ja. We zien ergere dingen, zou ik zeggen. Maar we hebben nog één bunkje. En nu is de vraag, wat geestig met de laatste bon doen? Nou ja, nee, dat is niet de laatste bon. Kijk, ik heb er get meer. En, maar Peter, ik weet niet of die Peter nog heeft. Heeft hij geen bonnen? Nee. Peter heeft er geen meer. En dat vult hem alleen, hè. Maar ik denk dat ik toch een pilsje over gaat halen. Dat lijkt me een hele goede raad. Hé jongens, schone dag. Jij ook, hè? Jazeker. Dankjewel, hè. En denk eraan, geen bonnen verlaten, hè. Want dat is zon. Dat is zon. Ja. Dankjewel. En ondertussen hoor ik daar alweer scheten. Dat betekent dus dat we gaan kijken om terug te kennen. Maar dan moeten we echt helemaal door de rij, want de vuur is een peurtje. Want ze hebben altijd maar 2 peurtjes. Waar de shutters naar binnen kennen en dan gaan we weer op zoek naar dat peurtje. Betekent dat we ons toch een beetje door de menigte hier moeten heen wringen. Om dadelijk te komen. Hier wordt het druk. Kom maar achter me aan, Sydney. Ik weet goed. En bekende komt zo overal tegen, hè? Wat is het? Nee. Ja. Let op, Sydney, het wordt erg smal hier. Maar we komen erdoor, dat is geen probleem. Nog even, Sydney, zijn we bij het peurtje. En dan kunnen we weer gewoon volgen. Hey, daar is dat. Dan gaan we even hier doorheen. Dankjewel. Oh, en het schoon, toch veel lui. Vorige week hadden we natuurlijk heel veel regen. En dat was natuurlijk een beetje jammer, maar het maakt het toch allemaal schoon goed hier. En om een beetje aan te geven wie het goed zit, kijk, daar hebben ze een soort zonnetent opgericht. Daar kenden de lui ongestaan. Vorige week zongen ze er allemaal onder met de regen. En daarachter, ik weet niet of ze dat doorheen kent, is dan de hele grote tent. De grote tent waar optreden is geweest, waar vorige week een groot feest is geweest. En waar straks de beste tentschatterieën naar binnen gaan om hun prijs, hun oorkonden en alles op te halen. En natuurlijk, straks wordt daar de uitgereikt. Dus dat is straks pas. We zijn er bijna voorbij en het peurtje. Want die staat het, toegang alleen voor 6 stellen, 11 tot en met 17. De nummers van de chatterieën. En dan zijn we hier weer in het gedeelte van de chatterieën. Waar ze ook aan het shaten zijn. Daarachter wordt ook alweer geschoten. Gaan we daar nog eens heel even kijken. En ondertussen kijk ik nog even of er alweer misschien een chatterie is afgevallen. Nee, zijn er nog altijd 4 over. Sint Andreas uit Melik. Sint Catharina uit Beek, waar we zo straks waren. Die van Voerendaal, Sint Sebastianus. En die van Posterold zijn nog over Sint Matthias en Sint Cornelius. Dat zijn de chatterieën. Dan gaan we daarachter eens kijken. Want ondertussen zijn we alweer aan een nieuw kavelrun bezig. Hier kunnen we nog even kijken. Dit is de tent van de federatie. En als je daarachter kijkt, daar wordt alles nauwkeurig bijgehouden. Wie er gaat, wij gemist heeft. En zo te zien krijgen ze ook het vitamine.
Want dat hebben die jongens natuurlijk ook nodig, want het is hier toch wel, ja, zie je een thermometer links. Ik zat een graad of 40. Een voordeel hebben die van de federatie over straks niet meer de sauna in. Dat is nogal geweest en dan gaan we hier eens kijken. Wie het hier gaat. Ja, en hier zit een man heel gespannen te kijken, Bernie. Wow, spannend hè? Ja, op dat gebied inderdaad de laatste 4. En ja, de strijd is begonnen. We hebben 4 kanjers op dat gebied, dus nou ja, de eindstrijd is echt volledig begonnen. Dus ja. 1 België, 3 Hollandse schutterieën. Is dat een beetje ook de verhoudingen zo wie begonnen in? Ja, in principe de ene Belg is overgebleven, Beek op dit moment. En Zuid-Limburger, Voelender. En 2 hier eigenlijk uit de eigen regio. Ja. Dus ja, je zou eigenlijk hopen dat het naar Zuid-Limburg gaat of naar België. Ja. Maar ja, uiteindelijk kunnen ook die van Melik nog winnen inderdaad. En ook die van Posterholz. Ja. Schiet ook hartstikke goed inderdaad. Is dat ook een beetje belangrijk dat er af en toe gaat spreiding is? Dat het niet altijd overal hetzelfde is? Ja, belangrijk is inderdaad de spreiding inderdaad. Met name voor de sponsoren ook. Maar met name ook het draagvlak in de gemeenschap. Ja, op dat gebied zou het inderdaad echt wat ik al zei. Ja, Zuid-Limburg zou ideaal zien. Of naar België inderdaad. Nou, we hebben op dat gebied nog en een Zuid-Limburg en een België erin zitten. Nou, en ik moet zeggen, Voelender schiet er langzamer dan de rest. Maar wel alle schoten zien er echt vol vanaf. Dit is nog van de tweede schutter. Dus ik denk dat het nog een lange strijd gaat worden. Ja, daar zijn we eens benieuwd. Hè? Die van Voerendaal, Voerender, zo wie Bernie dat zegt, die zijn hier. Hij zegt die zijn gaat langzamer. Hier zien we dat ook. Alle rust pakken ze zich. Die mag sneed te veel, mag sneed voorbij de tafel. Ja, de Oosterbeekens kamerman dat ze gewend dat ze overbij stond. Vorige week met prins Willem-Alexander mochten we gewoon over prins, koning Willem-Alexander, mochten we gewoon overbij staan. Maar hier niet. Want als ze voorbij die tafel komt, als ze daar iets bier komt, dan is het tijd en dan trekken ze zich aan de kabel. Zo zou het toch eigenlijk moeten weten van de shutterie. Ja. Dat wil ze natuurlijk niet uit de concentratie. Kijk, concentratie, volop. Naar boven kijken. Er is het meer windje aan het komen. En we rustig blijven, rustig onder de boom staan. Waren niet goed voor de laan. Het is die scheten langzaam, maar die scheten raden. En dat is dat ritme wat ze maar hebben, dat ritme wat ze kunnen oefenen. Iedere keer ja, in een bepaald volgorde. Adem inhouden en een shutter. Ja, dan is ze raak hè, dan is ze raak. Het zoals daar gaat de shutter. Dat hebben ze juist allebei gesproken. Kijk eens dan veel dan toch weer die spanning van de gaaf. En dan hoop ze eigenlijk als shutter dat het misschien wel de laatste kavelrun is. Maar dat is het dan vaak niet. De kogel gaat nu erin. Hij wordt aangespannen. De jongen met die paraplu ook heel belangrijk. De paraplu moet precies goed liggen tegen het leeg in. Dat ze hem in het vizier krijgt. En die paraplu mag ik absoluut op geen enkele manier sturen. Het is ook vaak een vaste paraplu. Sommigen doen met een gekleurde paraplu, met een zwarte. Er zijn erbij die hebben een zilveren paraplu. Ook dat is heel belangrijk dat het leeg is. Concentratie. Ook hier bij deze shutter. En op dit moment gaat het beginnen. De buks zojuist even het gelach. Van rechts naar links. En dat wordt de eerste. De eerste van de 3 shirt. Iedere shutter moet 3 keer scheten. 3 keugel. En die moeten af. Daar zijn die bezig van Posterholz. Je ziet het, die hebben een paraplu met geel van binnen. En dan ook iedere keer die buks goed leggen. Hè?
Eerst een beetje opschuiven, de krijgt terugslag. Schouderklopje komt dan door, in dit geval een klopje op de rug. Nu een klopje op de rug en de beste blie is het terug in slopen. Nou, de rest van de chotterie die daar staat te wachten op dich. Goed gedaan, jongens. Optekener. Dan zien we overal een peetje staan. Een peetje betekent positief. Dat betekent dus dat het goed is. Degene die nu het shirt is Mart Geerlings. Eerste 132 chotterieën vorige week begonnen. En nu dan over bij de laatste veier. De buksmeester gaat met de rug naar de buk staan en de loestert naar de shirt. En dan weet er, ja, het is goed. Die hoort dat of hij raak is. Ik zou gewoon knikken. De hoort hem moet de luip weggaan en de hoort hem boven heel even tik doen. En als er boven tik deed, dan weet er dat het bulken af is. Schoon om te zien. En hier zien die van Prins Hendrik ongescheten. Ook zie zitten er nog altijd bij. Mevrouw, wie spannend is dit? Heel spannend. Gaat om de 5e, 6e of 7e plaats. Want, ik heb bijna gemist. Ja, jammer genoeg wel. Maar we zijn trots op ons team. Zover zijn het vooral Rot Split weer lang niet meer geweest. Prachtig. En wie geweldig is dat als hij zo kort de bies is en dat allemaal metbeleeft? Met geen pen te beschrijven. Nee, het is gewoon euforie. Het is prachtig. Meedoen. Wie knap is dat die mannen, ja, wat hebben ze er geschoten? Misschien wel 100 shirt achterin. En niet missen, wie knap is dat? Zo zou je dat ook kennen, want er stond ik gewoon dames onder de beuk. Nou, heel eerlijk gezegd, 14 jaar geleden heb ik ons met een ASA-stel op de 13e plaats eruit geschoten. Dus die hebben het gaat beter gedaan dan mij. Dus je weet wie dat veult? Ja, natuurlijk. Daar krijg je gewoon kippenvel van. Geniet ervan en gaat het nog daarboven goed? Even kijken. Alle 18. Ja, alle 18 is af, dus we hopen op de 5e plaats. Je ligt op koers. Ja. Straks het tent in, moet je nog omkleden. Heb je een rol nog straks als je chotterie naar binnen loopt? Ja. Eerste 10 inhalen in de tent. Feestje bouwen. Trots zijn op ons man. Gewoon trots. Sowieso een feestje bouwen, of ze nu winst of verlies. Meedoen, dat is alles. Je kunt al doorgeven, vanavond hoeven ze Nederburg te rijden met de dovendheid. Sowieso dit. Ja, dat gaat voor hier. Succes en geniet ervan. Geweldig. En die lui zitten hier al de ganse dagen. Zorgen dat ze hier een plaatsje hebben. Hier zitten lui van de organisatie. Nog, wat? Nog 3? Wie bedoelt ze? Nog 3 over. Ben je ze afgevallen dan? Dat is mijn neef. Bosholder is eruit. Ach nee. Ja, dat is net uitgevallen. Oh. Nog maar 3. Het gaat wel snel nu, hè? Het gaat hard. En ik vind het heel jammer dat Kelpoler eruit is, want wij lopen samen met Kelpoler ook in de optocht dus. Ja, want dit is een beetje nu, hè? Dat chotterieën moeten samenwerken. Wie gaat dat, die samenwerking? Samenwerking gaat hartstikke goed. En ik denk dat je het woord kan geven aan Harry, die kan je een beetje uitleggen. Dus. Ja, maar we hebben dat al een beetje gehad. We hebben al gehoord dat je dat goed doet. Want chotterieën, dames en heren, die waren eigenlijk een beetje te klein. We hebben vaak geen muziekkorps meer, moeten een beetje samenwerken. Want wil ze mee kunnen scheten, dan moest ze namelijk wel in de optocht ook mee kunnen lopen. In de optocht moest ze vol aan het midlopen. Dus moesten ze dat allemaal doen. 5 chotterieën hebben dat dit jaar gedaan. Samenwerken met elkaar gezocht. En dan mogen ze als zustal Waal in ieder geval meedoen.
We waren ook alweer goed gevallen, jongens. We zijn nu. Kan je me Nummer 109, Sint Cornelius en Matthias Posterold. Oh, geen OLS in Posterold volgend jaar. En het waren die waar we net bestongen hier. Applaus. Wie die van Posterold. Gaan we naar de Buksemeester. Ja, ik zag een paar vloekjes. Morgen ook wel, hè. Sorry. Ik zag een paar vloekjes, dat morgen ook wel. Ja. Zo korte bier. Dan nog verdomme. Ja. Nou goed, dat kan nu iedereen gebeuren. Maar het is dat ze dat bier kunt hangen. Dat je hem ook nog even kunt gaan halen, natuurlijk. Kijk, als je tussen de 5 en 10 hebt, zo gaat. Maar nu bij dat serveer. Ja, dat doe je nu een keer in de zwart kunnen vallen, hè? Is dit ook een beetje geluk nu of zijn binnenhals? Want je kent allemaal chaten. Ja, we kunnen allemaal chaten, maar ja, goed, dat is natuurlijk gewoon als een buitenkant zo natuurlijk. Vooral voor een vereniging en voor een dorp, hè. Dus we hebben een dorp van 4.000 man. Goed, ja, kijk, we zijn al jaren bezig om het binnen te halen en nu zit ze eigenlijk vlak erbij. Maar ja, helaas, ja, niemand kan zich ervan vrij spreken, hè. Dus... Wat ik juist zoog, toen stond ze straks, hadden we dit in beeld, toen steeds met de rug naar de rijk toe. En dan hoor ze aan de shirt en 2 keer of er raak is. Ja, dat klopt. Ja, dat is al jaren, ik ben al jaren buksmeester en ik ga het beduur. Ik heb gewoon een kleine gevulling van, of de raakste bulken of de raakste bulken niet. Ja. Dus, en dat is ook echt gefocust van. En als je van een knikken goed van, ja, dan weet ik dat het ook af is. Dus, gewoon doen we net, ja. 1 af. 1 helaas. Ja. Goed, het is wat we krijgen wel hebben, maar ja, 4 van de 134 schutterieën. Dus mogen we net eigenlijk nog niet klagen. Ja, kijk eens achterig, al die lui, die heb je een hele schone dag bezocht. Ja, dat is de oorzaak. Dus, ja, we hadden nu, onze gemeente had nu een grote kans gehad met 2 verenigingen, Meerlijk en Postort. Dus, ja, dan moeten die van Meerlijk, dan gaan ze achter maar doen. Hè? Ja, dan moeten die er maar even weer naar het dorp te halen en de gemeente te halen. Hè? Dus we zijn met 4 schutterieën uit 1 gemeente tot het op die end gekomen. En langzaam zijn ze, ja, we zijn nu de enige veer. Of weet niet wat Meerlijk maakt, maar hopelijk dat die dan wel de grootste gemeente bliek kunnen maken. En de nieuwe burgemeester wat we hebben, dus het zit ook wel 100% erachter. Ja. Dus dat gaat voor de eerste keer minder maken, al wat OLA's door ze bij in de gemeente komen. Wat er dan duidt natuurlijk. Dus, ja. Jongens, geniet er nog van, je hebt het goed gedaan. Ja, dankjewel. En zo zussen, hè, hier komt alles even iedereen samen door. De Buksemeester, de man van de ganse schutterie met het allerbeste geheur. Dat hoort op het moment dat een kogel uit die leup vertrekt. En dat hoort ook op het moment dat er, wat is het, 20 meter weer door op die rijk tegen dat bulken aan tik. Dan weet hij ook dat het raak is. We gaan even een woordje met elkaar. Ja, dan heb je toch een schone dag gehad. En een schone dag, de vorige week zondag eigenlijk begonnen is. En dan gaan we weer helemaal naar de andere kant. Wordt misschien aan de andere kant ingefluisterd. Want er wordt gezegd, het zien aan de andere kant. Maar hier zijn die van voren door, die zijn ook nog in scheten. En er wordt gezegd dat die met de nashirt bezig zijn. Dan gaan we naar die kant. En daar gaat het dan gebeuren. En dan moeten we toch weer een ganz stuk wandelen naar die kant. En dan gaat het gebeuren tussen die van Meerlijk of de Belgen. Uit Beek bij Bree, kort bij Stramprooi. Waarvan we straks al die vrouw hoorden van, ja laat het die Belgen maar weer, dan is het lekker kort bij. Hier komen nog mensen van de schietcommissie aan. Want ja, nu wordt het natuurlijk spannend. Roger en Thijs zijn dat. Ook zeer ervaren krachten als ze op scheet aankomen. Dus die jongens zeggen, het gaat even niet, dan gaat het niet meer. En hier komt onze collega nog aanlopen. En dan zien we hier. Dus de grote vraag, is er al gevallen? Of niet?
Hier zijn die van Beek. En hier zijn die andere. Is er al gevallen? Wat zei ze? Is er al gevallen? Is er bekend wie met gewonnen of nog niet? Nee, er zijn nog 2 schutterijen in de race. Bels-Limburg nog met Sint-Catharina Beek. En dan hebben we nog die van Melek. Dus Nederlands of Belgisch Limburg gaat het waren. Ja, we waren zo straks bij die anderen uit de gemeente van Postrol. Die zeiden van, oh, ze wisten niet of dat die hier door waren. Maar Melek is nog door. Melek is zeker door, ja. En Sint-Catharina Beek, Bibré ook. Dus, en die zijn goed, hè? Ja, ze zijn allemaal goed, want ze hebben allemaal nog geen gemist, want daarom zijn ze nog door. Dat wordt spannend hier. Ik zie hier ook die mevrouw, die zit nog op te tekenen. Ja, nu moet je hier officieel gaan optekenen, hè? Ja, maar dat is ook geen probleem. We gunnen het ze alle twee. Dus Meerlijk, Waalbeek, alle twee. Een van de twee wint natuurlijk, maar we gunnen het ze voor alle twee. Dat is ook het schoene eigenlijk. Oei, daar gaan echt de papieren. Dat is ook een beetje de schoene van de shuttleswereld, hè? Doe guns iedereen het schoonste. Ja, sowieso. Iedere vereniging gun ik het. En die mis hebben geschoten, ja. Zomer, volgend jaar opnieuw, hè. Ja, zeker, zo is het. Houd het goed in de gaten. Nog veel peetjes vandaag, schreef ja. Ja, en wie schoon is dat toch dat die 2 schutterieën kort bijeen zitten. Even pozen is hier. We zien daar ook de mensen van de federatie, van het OLS staan. Die zijn daar ook, kijk maar, er wordt nog gezegd zo straks het zo een chic zijn. Als ze het in Zuid-Limburg zo zijn. Ja. Bij Zuid-Limburg wordt het niet, wat ze mij nog een minuut of 7 geleden zei. Nee, het was geen Zuid-Limburg inderdaad. Dus. Maar ja, we hebben nog steeds een echte Nederland-België nou. Nou, mooier kan ze niet hebben, toch? Geweldig, hè? Een geweldige strijd inderdaad. Heel veel volk op de been. En op dat gebied 2 geweldige schutterieën die strijden. Dus laten we hopen dat daar de meest gelukkige gaat winnen. Dus, Doe weet wie dat vult, hè? Als er nog maar op het laatste een paar euros in 2, dat hebben ze dan Smit gemaakt. Ja, maar ik denk dat de heren en van mij, daar hebben we ook allebei alles meegemaakt. Maar het is fantastisch. Zo'n mooie eindstrijd tussen Nederland en België. Ja, en we zijn heel benieuwd. We worden natuurlijk het OLS volgend jaar naartoe gaan. Ja, daar zijn we ook benieuwd naar, hè? Ja, we hebben het al zo strakjes gehoord van die Belgen. Nee, zo'n hele grote vereniging, zei ze, wel 50 man, die goed scheten. Alle feesten, hier zitten ze bijeen. En dan die van Meerlijk, daarachter in het geel, loopt voor nog eens her. We mogen verder. Dan loesteren we nog even wat de speaker gaat omroepen. De volgende run. Ja, hoeft ze niet meer op te nemen, dat is echt gewoon volgende run. Dat is niet de laatste run, want dat weet ze eigenlijk hier nooit. Ik kan wel zeggen, de volgende 18 shirt die gewoon hier beginnen. 18 shirt. En hier komen ze. Hier gaan ze zich klaarmaken. Oeh, de zakdoek gedoet. Even nog goed. Nou, succes hè. De nasnoeven wordt nog succes gewenst. Hier gaan die van Meerlijk. De paraplu erbij. En de vreeg zich af, wie krijgt het verder? Het weer even een normaal op zich hier niet staan en gans daarachter binnen een boom 100 meter weer op. En nu hebben we de finale. Schoner kent niet. Nederland-België. Natuurlijk geweldig. Maar onnegens 2 bomen even 1. Die van Meerlijk zijn gaat langzaam, maar die van Sint-Catharina die hebben al aangelachen rechts. Kijk, die zijn al. Daar staat al verder. Deukske op de shower. Wie dek is dat Deukske vandaag al van shower gewisseld? Op een shower waar bij iedere shutter een hele grote zware last rust. Sint-Catharina Oudbeek. Daarachter hebben we ook een shirt, maar die zijn aan het uitscheten. Hier gaat het erom. En ik kijk omhoog. Is dan door een weg. Voerendaal en Osterhout kameren nu voor plaats 3 of S4. Je kent nu iedere shirtbeslissing vallen. Catharina Oudbeek, 1 shirt, 1 bulken af. Dan ga ik hier omhoog kijken. Vermeerlijk, Sint-Andreas, 1 shirt, 1 bulken af.
Ja, dames en heren, je maakt het met die hele spannende finale. 2 shirt voor Meerlijk, 2 Aaf. 2 shirt voor Sint-Catharina uit Belg. Nee, tot ze in Bijk bij het vliegveld gaan denken, moeten we weer het volgend jaar het vliegverkeer in Bijk kunnen stilleggen. Dat ze nog een scheten. Nee, dit is Beek bij Bree. Net over de grens bij Stramprooi. En hier is de tweede shutter bij Meerlijk. Die ondertussen onder de boom is gaan staan. En ik denk dat dat Roger Frenke is. Roger Frenke, die nu door het scheten. Ja, dat is ook af. Je hoorde de slag. En je ziet dat daar een peetje komt te staan. Ja, en het zicht moet ik zeggen, het is wel goed. Blauw log erachter. Geen helblauw log achter de rijk, maar wel een beetje blauw log en dan. En ook hier is de volgende Aaf bij Meerlijk. En de grote vraag is, hoe gaan we het volgend jaar weer? En hoe kunnen ze ondertussen al de platte kar gaan reed zitten? Zit op het Belg? Waar een platte wagen wordt neergezet. Of is dat in Meerlijk? Als we gaan kijken naar de statistieken. Wat betreft dit seizoen, het scheten in de concoursen en in de bondswedstrijden. Dan gaan we naar het Belg. Maar dat zegt niks. Dat zegt niks voordat de laatste shirt is geweest. Want de laatste shirt hier bij Meerlijk. Dat moet ook nog plaatsvinden. Een heel klein stekje daarboven. Een beetje vervelend stekje zie je niet daar staan. Concentratie. Het is klein. 1 bij 1. Heel klein. En pak en weg. Dat lastige stekje. Want het was een heel kort stekje wat er stond. Dan gaan we door kijken. Hoog in de lucht. En nog daar natuurlijk weer Bleachshop. Bleachshop. Laatste aanwijzingen die nog gegeven werden. Waar moest ze opletten? Waar moest ze naar kijken? We hebben nog even gelachen, een schouderklopje. En dit zijn allemaal mannen en vrouwen die al 2 dagen achtereen zijn in het scheten zonder te missen. Vergeet dat niet. Het geeft toch gelijk op hoor. Ik ga naar boven en kijken. Terwijl die van Meerlijk 1 shirt voor liggen. Hop, 2 shirt. Meerlijk ligt 2 shirt voor. En ik hoor oh, ik hoor oh, rustig, rustig, rustig. Dat is gemis. Dat is gemis. Het is gemis bij een Bijk. Sint-Catharina, de Belgen hebben gemis. Dat betekent tot Meerlijk in principe
een kind binnenhalen. Maar die mogen natuurlijk ook niet missen. Alle concentratie hier. Rustig blijven, kijk daar. En nu komt de volgende. Rondom met de 6 mannen zit heel druk. Grote spanning door. Maar het gaat erom dat er hier raak moet geschoten worden. Schutterij Broederschap Sint Andreas uit Meelijk. Het een voor het griepen. Hoeveel moeten er nog? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nog 8. Nog 8 moeten ze er scheten. Ja, wie spannend kan ze het hebben. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Weer een aaf voor Meelijk. En zo liep het erop alsof het OLS over 2026 in Nederland blijft. Ja, dit gaat goed hoor, dit gaat goed. 1, 2, 3, 4, 5, 6, nog 1. Nog 1. Nog 1 moet hem gaan scheten. Concentratie hier. 6 moeten er nog. 6. Wat ja goed. Was ze maar goed scheten hè. De kind is natuurlijk nog altijd in de mis hè. En weer een af voor Meelijk. Meelijk is nog 5 shirt verwijderd van de num. Er is een jongetje hier bij de federatietent met rode haren en die is zijn ouders kwijt. Hij heeft een groenzig en die loopt op zijn schandalen. Die heeft wat blauwe plekken in zijn truitje. En dat is ook gaaf. 1, 2, 3, nog 4 shirt. En voor deze shirt er nog 1. En ik kijk ook al eens even naar de boom van Sint Catharina uit Beek. Die stond er neven. Die moeten nog 1 afscheten. Nee, daar staat nog 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 moeten die er nog. Nog 7, maar die hebben 1 gemist. Oké, en hier, oh, die is een zware taak op hem. 3 moeten er scheten. De laatste, de achterop shot. De belangrijkste man, in ieder geval voor dit moment. Want deze zit natuurlijk met zijn zussen. Die jongen met roze haren, hij stond bij een schietboom 7. En nu is in de federatie. Terwijl daar al een beetje feest wordt gevierd, maar jongens, niet te verbarig, jongens. Laat die concentratie gaan. We schatten hem 3 à 4 jaar oud. Buksemeester, nog eens even grote keugelen doorpotsen. Nou 3 keugelen en daar heb ik die laatste huls, jongens. Die gaat in de kast werken, zat bij Meelijk. 3 zinnig er staan, 3. Concentratie, rustig, wachten. En dit is af. En er is al feest. Maar dan moest wachten tot de laatste. En ik snap het wel. Want die denken dat ze niet meer zin in te halen. Dat is zo gaat wie een fietsrenner die nu
laten we zeggen, in de laatste kilometer zit. En Meelik is nu nog 1 shoot af van de num. 1 shoot, 1 ganse shoot, 1 bulkje. Dus een fietsrenner dat zit in de laatste 100 meter. En dan moet het nu gaan maken voordat er de hein in de lucht kan steken. En de wedstrijd kan ze niet te vroeg doen. En je ziet dat ook erboven. Dat ene bulkje staat er ongeveer op rijk 35. Links. Daar. En dat is hem. Dat is hem. Dat is hem. Geweldig. Ja, dat hoor ik. Heel mooi. Wat een zware taak als toe. Ja, nou ja, dat ligt eraan. Dat hoeven voor jou veel, hoor. Prachtig, hè? Want ik heb het natuurlijk niet voor niks gekregen. 2 dagen lang. Wat moet ik nu doen? Wat hebben ze paraat gemaakt voor Meerlijk? Ja, inderdaad, joh. Ja, dat moeten we afwachten. Maar ik denk dat de deur achter ons staat. Ja, dadelijk op de platte kar, dan ben ik eerst de tent, dan ben ik een Ja, inderdaad, joh. Wim had dat gedacht. Wie wat zo'n oorlens is dit vandaag? Grubbevoors heb ik de eerste keer geschoten. Dus dat is al heel get jaren geleden, ja. Ja, je gang bij die maat staan. Heb ze hem gewonnen? Ja, dank je. En dan gaan we door natuurlijk nog. Geweldig. Oh, geweldig dat ze dit mogen metmaken. Ja, tweede is het van ons geworden in 96, maar nu heen, dat is geweldig. Prima, dank je. Als ze dat vanmorgen gedacht, wat dacht ze wie ze trainen op kwam? Met zoveel deelnummers, dat hadden we zeker net gedacht. Nee. In de zakdoek, dat heb ik vandaag heel dik met zijn vrieven. Dat is dan een geluk zakdoek geworden. Leuk van waar, ja. Ik gang naar de rest toe, want die willen die allemaal proficiat wensen. Dank u wel. En dan zien we het daarachter, hè. Met z'n allen bij elkaar. Sint Andreas. We gaan eens kijken naar een verkorte biek in de komen hier. Dankjewel. Gewoon de receptie. Hoi. Wat heb je paraat gemaakt? Ja, dit is geweldig. Dit is de kersenpataat. Het ging al heel schoon dit seizoen. Het scheten, dat liep lekker. Het materiaal is in orde. En dit, ja, ongelooflijk jongens. De Meerlijk. We moeten nog even kijken hoe we de wei gaan plaatsen, maar voor de rest gaat dat helemaal goed komen. 100%. En de beste vanmorgen die wei opgelopen en keek ze rond. Had ze gedacht dat we nu hier samen zouden staan? Nou ja, natuurlijk druimt ze er wel een klein beetje van, absoluut. Maar dat ze met moest nemen vandaag. En wat nu de komende dagen gaat gebeuren. Nee, dat zijn kinderdruimen. Dadelijk de tent nog in en dan denk ik, een platte wagen, dat zal dan wel uit de schuurwerk gehaald in Meerlijk. Ik denk dat er zeker een platte kerk uit de garage werd gehaald in Meerlijk, ja. En dat we vanavond tot in de late uurtjes nog wel een feestje gaan maken. Absoluut. Geniet ervan, jongens. Geweldig hier. En kijk eens hier toch, hè. Al die supporters die 2 dagen hebben metgeleefd. Vanaf vorige zondag metgeleefd. En nu ook hier in tranen van geluksenergie komen. Geweldig hier. Beetje druk is het allemaal hier. Mevrouw, als ik er doorkom, zijn zo tranen van geluk. Ja, dit is geweldig. Ik ben 54 jaar bij de chatterie, maar dit is prachtig. Wie lang zit je bij de chatterie en dit is toch het hoogtepunt? Vanaf mijn 6e jaar, dus taluut, dikke 54 jaar. Ja, dat is echt geweldig. Wie laat zich gisteren om die zenuwen in bedwang te houden op het led? Nee. Nee, dit is echt een spanning die moesten voelen als ze hier onder de boom steekt. Dat is echt geweldig. En eigenlijk dit is het begin, hè, wat een fantastisch jaar moet gaan worden. Ja,
Nu komt er heel veel werk op ons af, maar dat doen we met alle liefde en plezier. Maar eerst nog geneten, dadelijk in de tent. En wat denken ze wat nu in de turben het gebeuren is? Ik denk dat er wel een feestje gebouwd werd. Melk te kennen gebeurt het. Geniet ervan hier, geweldig. Dankjewel. Ja, zo gaat dat als ze de num haalt. Geweldig hier natuurlijk gedaan, alles. Een schone strijd hebben we gezien. Met 11 chaterieën gingen we die laatste kavelen run in. 11 burgemeesters die aangehoven ze willen het doen. Ze willen natuurlijk allemaal winnen. Maar er is maar één die kunt winnen. Eén chaterie. De chaterie Sint-Andreas uit Meerlijk. Die gaan het komend jaar 2026 het OLS organiseren. Zo wie de mevrouw ook zei, er komt heel veel werk op en af. Maar dat hebben ze er allemaal van over. Dankjewel voor het kijken naar deze livestream. Straks gaan we nog doen live de uitreiking van de in de tent. En vanavond gaan we ook nog eens gaan we met op de platte kar richting Meerlijk. Als je dan nog het feestje in Meerlijk ook nog wilt metmaken, zijn er twee mogelijkheden. Of je zit in Meerlijk, staat langs de kant van de weg. Of je kijkt naar de livestream op de kanalen van L1. Dit wordt het OLS, het laatste stukje vanaf de Wee in Heidse. We hebben een winnaar. En de winnaar is geworden Sint-Andreas uit Meerlijk. Proficiat. Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door NVM Limburg, Podotherapie Hermans, Daniel Straprenovatie, Refill Koffieservice, Wheeler, Mobiliteitswereld, Caramelle Freddy, de Zuid-Limburg Veilig App en Nederlandse Obesitaskliniek.